Was jullie samen met de formateurs informatiesessie. Vertel eens een beetje over uw bijeenkomst vandaag. Ik werk voor de Verenigde Naties voor Vluchtelingen, de UNHCR. En wij zijn vandaag inderdaad met de formateurs bijeengekomen om te spreken over de situatie, over het werk dat UNHCR hier doet. De situatie van de ongedocumenteerde vluchtelingen en migranten hier op het eiland. En hoe wij de overheid kunnen ondersteunen om oplossingen te zoeken en voordeel te halen uit de situatie. Wij denken door het versterken van het asielprocedure, wat al bezig is, maar wat verder versterkt kan worden, dat dit een van de belangrijkste dingen is om aan de internationale verdragen te kunnen voldoen. Daarnaast denken we dat het zeker van belang is om te zorgen dat er duidelijkheid is over de mensen die hier op het eiland zijn. Zorgen dat mensen geregulariseerd worden, waardoor mensen kunnen bijdragen aan de belastingen, aan de AZV, aan de SVB. En een goede bijdrage kunnen leveren aan de samenleving hier op Aruba. Ja, wij zijn heel blij dat we samen met de overheid, de huidige overheid, inderdaad ook het Quality Assurance Initiative hebben gestart. Waarin een aantal tips zijn gekomen en duidelijkheid over wat er nodig is om het asielsysteem te versterken. En wij hopen met de nieuwe overheid door te kunnen gaan met het versterken van dit asielsysteem. Zodat het inderdaad volgens internationale wetgeving gedaan wordt. Ja, wat ging mis eigenlijk met de huidige overheid? Want zoveel aanvullende rapporten tegen hun bijvoorbeeld. Wat er misgaat is dat het is een nieuw systeem en op dit moment is er onvoldoende mogelijkheid nog om te zorgen dat de mensen die internationale bescherming nodig hebben eruit gefilterd worden. En ik denk dat er in ondersteuning van de DIMAS, van de mensen die de asielaanvragen behandelen, daar verbetering in kan komen. Waardoor ook de mensen zelf meer vertrouwen krijgen in het asielsysteem. En ook juist degenen die internationale bescherming nodig hebben, deze aanvragen. We hebben te maken met mixed migration, dus er zijn zowel migranten, economische migranten als vluchtelingen. En het is belangrijk dat zij die internationale bescherming nodig hebben, dat ook daadwerkelijk krijgen. Dat mist eigenlijk hier, de bescherming voor deze migranten? Dat kan zeker versterkt worden, absoluut. Er zijn op dit moment wel een aantal asielzoekers, maar die wachten nog op hun uitslag of ze erkend kunnen worden als vluchteling of niet. Hoe ziet jullie het werkveld? Missen er echt druk op die horecasector? Kan ook een rol gespeeld worden? Absoluut. We zien aan de ene kant natuurlijk enorm dat er behoefte is aan meer werknemers. Tegelijkertijd zien we mensen die hier informeel werken. Iedereen weet op Aruba, om te kunnen overleven, heeft men een baan. Dus de meerderheid van de mensen is aan het werk die hier is. En het is belangrijk dat dit geformaliseerd wordt, zodat er ook een bijdrage kan worden geleverd aan juist de sociale zaken, de belastingen en dergelijke. We zien dat er nieuwe hotels worden geopend, die roepen om mensen. Maak erin gebruik van de mensen die al aanwezig zijn op het eiland. Jullie datacijfers, hoeveel vluchtelingen of migranten, mensen die asiel zoeken hier op het eiland is? De data die ik zo present heb is dat het aantal Venezolanen op het eiland, maar dat zijn zowel ongedocumenteerde als gedocumenteerde Venezolanen, vluchtelingen, asielzoekers en migranten, hebben wij als schatting van de Response for Venezuela, de R4V, dat er 11.400 zijn.